super leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Voor de mensen die me niet kennen, ik ben Carlijn Tukkers en ik leer jullie alles over bloemschikken. De basis, wat moeilijkere stukken, elke zaterdag om 8 uur een nieuwe video. En dan eerst de winnaar van de droogbloemenkrans die je kon winnen en die zelf aan de slag kan gaan met een leuk pakket. Die staat hieronder in beeld, dus van harte gefeliciteerd en ik zorg dat het pakket jouw kant op komt. En dan gaan we vandaag beginnen met een nieuw thema en vandaag gaan we aan de slag met een krans. Je hebt verschillende groottes oasekransen. Dit is er eentje van 15 cm, heb ik al opgestoken met hortensia, gipskruid, distel, duizendschoon en hypericum en een beetje tillandsia. En ik ga jullie de variant laten zien van de 20 cm krans. Het is zo, hoe kleiner je werkt, hoe lastiger het is om te verwerken. Ik ga deze in andere materialen opmaken als deze. Niet alle materialen zijn geschikt om in een krans te verwerken, maar daar zal ik jullie straks ook weer over vertellen. Ik wil deze krans onder andere opsteken met gipskruid, distel en eucalyptus. Maar de gipskruid gaan we op een manier verwerken waardoor het technisch heel goed in elkaar zit. We gaan het namelijk eerst op draad zetten. Dat is eventjes lastig, dat moet je even leren, maar ik ga jullie stap voor stap voordoen hoe je dat goed op draad zet. Als je deze techniek goed onder de knie hebt, kun je dat elke keer weer gebruiken. Denk ook aan hortensia's op draad zetten of andere kwetsbare bloemetjes die je fijn wil verwerken in je bloemstukjes. Is het echt goed om deze op draad te zetten. Ze gaan er gewoon veel langer mee en de houdbaarheid is gewoon ook veel langer. Dus dat ga ik jullie eerst laten zien. Zoals je ziet heb ik een takje gipskruid. Deze ga ik even in kleine stukjes verwerken. Je zult zien als je de gipskruid zo fijn verwerkt dat het ook heel mooi indroogt en dat het minder gaten geeft. Alle kleine stukjes eraf. En dan hebben we ook corsagedraad nodig. Zoals je ziet heb ik die hier ook. En wat je dan doet is een klein toefje maken. Het is het mooiste als je dit zo fijn mogelijk doet. Hoe fijner je werkt, hoe mooier je krans eigenlijk wordt, vind ik zelf. Dus dit, hier maak je ook mooie fijne toefjes van. En dan knip je de steeltjes even gelijk. Wat je dan doet, je pakt een corsagedraad en je maakt eventjes een lusje. Zoals je ziet. En deze leg je er dan zo op. Dan pak je het toefje even samen vast en bind je hem er verder omheen. En dan heb je een mooi stevig toefje. Ik zal het nog een keertje voordoen. Je pakt dus de kleine takjes, daar maak je een klein toefje van. Je zult straks ook zien dat je hem straks daardoor veel makkelijker kan wegsteken in je krans en in je oase. Je maakt eigenlijk hiermee, als je dit onder de knie hebt, het jezelf veel makkelijker. Ik buig hem eventjes weer, zodat je een lusje hebt. Deze leg je erop en je draait het draadje eromheen. Zo heb je een hele mooie stevige basis die je kunt verwerken. Dit mag je met alle gips doen. Zo mag je eerst 20 van deze toefjes maken. En dan gaan we die eerst verwerken in de krans, want dan heb je echt al een hele mooie basis. Dan gaan we de toefjes met gipskruid goed verdelen, maar je zorgt dat je hem goed diep wegsteekt. Zo zal je krans ook mooi compact worden en houdt hij echt een mooie ronde vorm. Ik vind het altijd zelf heel mooi om heel fijn te werken. Ik begin dus eerst even met de buitenste rij. Je zult ook zien dat deze krans zeer geschikt is om te laten indrogen. Hij is daardoor echt mooi lang houdbaar. Zoals je ziet heb ik de buitenkant en de binnenkant gedaan. Dan gaan we nu naar binnen werken. Zoals je ziet is gipskruid nu echt heel mooi verdeeld. Dus we kunnen nu door naar het volgende materiaal. Dat is de eucalyptus.
ruikt lekker en droogt er nog eens mooi in. Bij de eucalyptus doen we eigenlijk hetzelfde. We zorgen dat de onderkant mooi schoon is. Ik vind het altijd het mooiste als we echt klein en fijn werken. Dus dit stukje niet te lang is. Dus eventjes een schoon stukje steel. We knippen hem eventjes weer op lengte. En deze kun je er mooi insteken. En dit verdelen we eigenlijk op dezelfde manier weer tussen de gipskruid. Houd er aan de binnenkant rekening mee dat je niet te breed gaat werken, omdat je dan het midden van de krans wegvalt. Maar zorg dat je echt een mooie opening in het midden houdt, zodat je echt duidelijk kan zien dat het een mooie krans is. Dus het is echt belangrijk dat je fijn gaat werken. Is het nu tijd om verder te gaan met de hortensia? Want zoals je ziet is de eucalyptus weer helemaal mooi verdeeld en mooi verwerkt. Dus nu verder met de hortensia. De hortensia gaan we ook allemaal stuk voor stuk op draad zetten op dezelfde manier als we het gipskruid ook hebben gedaan. Ik zou het nog even weer voordoen en dan gaan we gauw weer verder. Nu is dit een vrij stevige hortensia. Ik zou hem ook goed zo kunnen verwerken. Maar juist omdat ik het compact en fijn wil houden, ga ik deze wel even op draad zetten. Ook dan droogt het net wat mooier in. Ik buig weer eventjes het draadje erom, zodat je echt een lusje hebt. Leg deze erop en ik draai het draadje eromheen. De hortensia komt dan aan de bovenkant steviger op elkaar te zitten. Kijk, ik zal even het verschil laten zien. Deze zit mooi rond en compact op elkaar en deze gaat wat uit elkaar staan. Dat is wat het draad doet. Dit ga je dus doen met de gehele hortensia. Ik vind het mooi om zo fijn mogelijke materiaal te gebruiken en door de hortensia te splitsen kun je dit ook fijn verwerken. Dat geeft dan net weer een wat mooier en fijner effect. Als je dit gedaan hebt met de hele hortensia kunnen we weer gaan verwerken in je krans. Knip het steeltje even wat korter, maar wat bij hortensia wel belangrijk is, is dat je hem even schuin aansnijdt. Zoals je ziet kan ik de hortensia nu heel compact verwerken. Ik begin weer met de buitenste rand. Als je dan de buitenkant weer klaar hebt, kun je ook weer verder gaan met de binnenkant. Zorg dus dat je hem daar goed diep wegsteekt, zodat je wel echt die vorm erin houdt qua krans. Zoals je ziet is het meeste van het oase al weggewerkt. Hij krijgt een heel mooi natuurlijk en rustig effect. Dus we kunnen door met het volgende. En hiervoor ga ik distel gebruiken. Die is ook zeer geschikt om te laten drogen. Al deze materialen zijn geschikt om te laten drogen. Dus je kan echt extra lang genieten van je krans. Dus we gaan door met de distel. Over het algemeen is de distel echt heel makkelijk te gebruiken. Omdat het echt een heel stevig steel is. Je kunt hem dus heel makkelijk wegsteken in je oase. Meestal heeft een distel meerdere takjes. Die gaan we allemaal weer stuk voor stuk verwerken. Dus die ga ik eraf halen en die gaan we korter maken. Zodat we hem weer goed in onze krans kunnen verwerken. Zoals je ziet heb ik mijn distel allemaal in kleinere stukjes geknipt. We beginnen weer aan de zijkant met verwerken en zorgen dat we hem weer mooi diep tussen steken.
Je zult merken dat het nu misschien al iets lastiger wordt, omdat je oase iets voller zit. Maar zorg dat je de verdeling goed houdt. Als je eigenlijk zo door blijft werken zoals ik net voor heb gedaan, dus je begint aan de buitenzijde, doet de binnenzijde en dan naar de bovenzijde, zul je zien dat je verdeling ook eigenlijk altijd goed is. Zoals je ziet is mijn krans mooi vol, compact en eigenlijk klaar. Er is geen oase meer zichtbaar, dat is echt het belangrijkste. Er mag geen oase zichtbaar zijn, ook niet een klein beetje, want je zult zien wanneer je materialen indrogen ook wat zullen krimpen. Maar dan nu de tip, mocht je nog wel gaatjes hebben. En ook een tip om misschien de krans net iets spannender te maken. Tillandsia. Tillandsia is dus gedroogd. Dan kun je heel mooi ertussen verwerken. Het geeft net een iets spannender effect aan je krans. En zo kun je ook net je gaatjes nog even wat opvullen. Dus zo kun je een klein beetje smakkelen. Ik zal je laten zien wat voor effect het geeft. Je bent eigenlijk maar een heel klein beetje nodig. En je kunt het een beetje tussen je bloemetjes duwen. Ik vind juist dat grijzige kleurtje echt mooi. En ja, de vorm ervan geeft ook net een mooi effect. Ik stop het her en der een beetje tussen. Misschien heb je nog net een plekje waar een gaatje zit. Kun je het ook mooi opvullen. En zo zie je dat hij de krans net even mooi afmaakt. Nou, ik vind het echt een prachtige krans geworden. Mooi natuurlijk en lang houdbaar. Ja, ik hou hier gewoon van. Je kunt juist zien wat eigenlijk de eenvoud van de materialen doet. Je hebt niet heel veel materialen nodig, maar het geeft echt een super mooi effect. Je kunt hem ook ophangen, is ook zeker mooi, of neerleggen. Als je hem wil ophangen, wil ik even zeggen dat je hem sowieso eventjes een dag of twee even zo neerlegt. Dan kunnen al je materialen even goed het water opnemen, want door het prikken kan het zijn dat de krans ook nog iets lekt. Dus dat is zeker een tip en dan kun je mooi genieten. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien hoe je zo'n krans maakt. Wil je nou zelf zo'n krans maken? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je deze materialen kunt bestellen als compleet pakket. En dan kun je lekker thuis zelf aan de slag, dus dat is zeker leuk. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Wil je nu niks missen? Abonneer dan gratis op dit YouTube kanaal en dan blijf je op de hoogte van alle filmpjes die nu weer online komen. Heb je suggesties? Mag je dat hieronder ook laten weten? Vind ik leuk. Ga ik ermee aan de slag. En dan zien we bij de volgende keer weer. Doei!